We kunnen weer omzien op een krieze dag met flink wat zinnen, maar het wordt wel een hele storm. En die stevige wind blijft er staan. Joen, eerst nog zinnen, maar stadig gewoon ik meer bewolking. En vannacht kans op een beetje rein. Temperaturen, maar al die bewolking zouden er bij de 11 of 12 graden heen. En nog altijd een matige en krachtige wind. En die komt dan uit het westen en het zuidwesten, waar die krachtige wind natuurlijk in het kust- en watergebied. Ja, mooi. Een orendag is goed, maar legere temperaturen, een wat koelere dag. En we beginnen nog met bewolking, daarna breekt de zon terug. En ik heb het dus van 15 en 16 graden. Misschien nog zandje in het zuidoosten van de provincie. En de wind die zal matig en krachtig wezen en komt uit westelijke richtingen waai. Dan zetten we terug naar de orendagen, het vooruitzicht en dan komt de warmte weer om. Op maandag is het 20 of 21 graden, maar zinnen en mooi droog waar. En haast geen wind. En dan zetten we terug naar Toonsje. Een zoel waartype, 24, 25 graden, flink warm, tegen warm. En in de joentijd en in de nacht komen ze bruin en tongerbuien. Een aantal buien denk ik wel op vrijdag wel dat ik flinke droge perioden bij zitten. En dan hebben we het over wat minder warm waar, maar zo'n 19 of 20 graden. Nou ja, hoe het verder uitpakt in het weekend, maar alle activiteiten in deze provincie, we maken morgen maar weer even in het waarsje.